Een totaalplan moet de binnenstad van Terneuzen er eindelijk echt bovenop helpen. Er is door de gemeente Terneuzen 17 miljoen euro uitgetrokken om te investeren in de binnenstad. Nou, dat kan je alleen maar toejuichen. En verder in deze Zeeland nu. Voorstel voor boulevard langs het kanaal. En omwonenden klagen over geluidsoverlast. Goedenavond. Het is een lang gekoesterde wens van veel inwoners en ondernemers in Terneuzen. Een grondige metamorfose van de binnenstad, zodat het er prettiger wonen en winkelen is. Na jaren praten is er nu eindelijk mee begonnen en wel via het totaalplan Binnenstad Terneuzen. De stad was doods, was verouderd, te weinig aandacht en ja, dat pakken we dus helemaal aan. De ondernemers in Terneuzen zijn erg enthousiast over het plan. Zowel de ondernemersvereniging als de ondernemers juichen het plan natuurlijk enorm toe. Er is door de gemeente Terneuzen 17 miljoen euro uitgetrokken om te investeren in de binnenstad. Nou, dat kan je alleen maar toejuichen als zulke bedragen onze kant op komen. Een van de plannen is om het winkelgebied compacter te maken. Dus plekken waar problematische leegstand ontstaan is, die niet meer als winkelgebied zien, daar andere invulling aan te geven. Nou, waardoor je centrum compacter wordt, ondernemers weer dichter bij elkaar komen te zitten en ook de stad daardoor aantrekkelijker wordt. De gemeente wil de panden die hierdoor vrijkomen in het centrum gaan verbouwen tot woning. Om een leefbare stad te hebben heb je mensen nodig en als die hier al wonen, dan is het gewoon logisch dat die ook in de buurt winkelen en recreëren en zorgen dat het café bezet blijft. Nou, als je boven een winkel gaat wonen, dan is het maar een paar stappen naar die winkel, naar dat café, naar dat restaurant. Van Battem heeft zoveel vertrouwen in de toekomst dat hij zijn winkel kort geleden heeft verbouwd. Je ziet dat andere collega-ondernemers, een Juwelier Wijfels die vlakbij ons is komen zitten, zijn winkel totaal verbouwd. Een Jeans In die op dit moment de winkel totaal aan het verbouwen is. Kijk, het geeft vertrouwen en dat gaf voor ons ook de doorslag om de stap te doen. Aangeschoven is collega Martijn van der Werf. Ja, Martijn, het winkelgebied wordt dus ingekrompen, geconcentreerd op de kop van de Noordstraat, dichtbij de Meubelboulevard. Maar wat gaat er nog meer gebeuren? Ja, het heet niet voor niks totaalplan binnenstad, dus de hele binnenstad gaat op de schop. Het moet ook vooral een groener gebied worden. Er moet water terugkomen in de stad. Dat is een lang gekoesterde wens om die maritieme band te benadrukken. Ja, we hebben net ook al even gehoord over wonen. Er moet ook vooral een gevarieerde woningaanbod komen in het gebied. En tot slot, ja, als die vele nieuwe bezoekers komen, moeten ze de stad ook kunnen bereiken. Dus bereikbaarheid is ook een aandachtspunt. Maar laten we eerlijk zijn, dit is natuurlijk het zoveelste plan voor een opknapbeurt voor de Terneuzense binnenstad. Wat maakt het dit keer anders? Nou, voorheen was het altijd het plan van of de ondernemers of de gemeente, nooit van hen samen. Nu is dat wel zo. Inwoners zijn er ook bij betrokken. Dus dat is natuurlijk al een eerste indicator dat het wel een succes zou kunnen worden. Maar ja, het is ook wel nodig, hè? De noodzaak is er, want als je door de Noordstraat loopt... Het is heel troosteloos, hè? Het is ook niet bepaald een visitekaartje. En dat is ook wel het gevolg van het jaren op zijn beloop laten. En dat is waar ze nu natuurlijk wel de prijs voor betalen. Dus die noodzaak is er om samen dus die schouders onder te zetten om er iets van te maken. En wanneer gaat dit allemaal klaar zijn? Ja, dat gaat natuurlijk altijd gepaard met de nodige mits en maren, slagen om de arm. Maar de verwachting is dat we vanaf 2030 de eerste resultaten gaan zien. En ja, Terneuzen, de grootste gemeente, ze zijn toch wel aan hun stand verplicht om natuurlijk ook een centrum te hebben waar je graag naartoe zou willen gaan. Martijn van der Werf, dankjewel. 7 Zeeuwse vissers zijn veroordeeld tot taakstraffen variërend van 40 tot 120 uur vanwege illegale visserij. En ook zijn er voorwaardelijke gevangenisstraffen tot 6 weken opgelegd door de rechtbank. In totaal zijn nu 12 vissers veroordeeld voor de handel in zwarte vis op de vismijn in Vlissingen. Politie en justitie deden daar een grote inval in die vissershaven in 2023. Nadat uit verborgen camerabeelden bleek dat er op grote schaal in zwarte vis werd gehandeld. In Krabbedijken was weer de jaarlijkse herdenking van een neergehaald Engels vliegtuig uit 1944. Daarbij kwamen toen de 7 bemanningsleden om het leven. De herdenking maakt veel indruk op de aanwezige jongeren. Ja, omdat ze het leven voor ons hebben gegeven voor ons land te bevrijden. Het zijn natuurlijk wel gewoon jonge personen die overleden zijn. Dus daarom moeten we ook met z'n allen herdenken. Ieder jaar zijn leerlingen van het nabijgelegen Calvijn College bij de herdenking. En de stichting Wings to Victory vindt dat belangrijk. Die leerlingen worden uiteindelijk de toekomst van het herdenken. Volgend jaar hopen we hier weer misschien wel 50 andere leerlingen te hebben. Dus zo blijft dit verhaal, dit monument, de geschiedenis,
Deze jongens blijft dan zo in leven als het ware. Een plek om te sporten, ook te wandelen en ook om elkaar te ontmoeten. Het is een grote wens van de dorpsraad van Oost-Soeburg. En daarom is er nu een idee voor een boulevard langs het kanaal door Walcheren. Nou, wij zien hier een leuke plek voor zitjes, waar je lekker kan zitten. Wij zien verderop een soort tribune, zodat je kan kijken over het kanaal. Lekker wat bomen voor de schaduw, een bloemendijk. Als het aan de dorpsraad ligt, kan je hier straks flaneren in een groene oase. En is niets meer te zien van die grote grijze kale vlakte. Dit is een ander soort boulevard als dat je in Vlissingen hebt of aan de kust. Dit is eigenlijk meer een rivier- of kanaalboulevard. Waar je kan wandelen, waar je kan fietsen, waar je kan sporten. Dat is het grote gemis in het dorp. Een plek om te ontmoeten en om te verbinden. De gemeente Vlissingen en provincie zijn eigenaar van de grond. Samen met hen wil de dorpsraad in overleg om de plannen verder uit te werken. Zeker haalbaar. Hoe dan? Met de gemeente moeten natuurlijk wat fondsen vrijmaken. Maar er zijn ook Europese fondsen te behalen. De dorpsraad wil graag dat de boulevard over 3 jaar klaar is. De historische zandgroeven in Nieuw-Namen krijgt deze week een grote opknapbeurt om hem te kunnen heropenen. Kijken wat we dan van onder kunnen toveren. Hè? De groeve, 3 miljoen jaar oud, is nu overwoekerd door onkruid en gesloten voor publiek. Er komt een dak om de plek te beschermen tegen regen en sneeuw. Maar het is al de 4e keer dat de groeve moet worden opgeknapt. Ik moet zeggen dat ik in het begin ook erg sceptisch was. Van, nou, dat wordt weer de poging nummer zoveel. Maar wat ik nu zie en ook vooral dat we nu echt heel veel aandacht besteden van ja oké, een afdak maken, dat is één, dat is heel makkelijk. Hè? Maar het gaat erna om wie gaat het onderhouden. Wie zorgt dat het onkruid wat hier naar boven komt opnieuw, dat het wordt weggehaald. En daar gaan we echt nu ook hele duidelijke afspraken over maken. De zandgroeve moet volgend jaar weer toegankelijk zijn voor publiek. Bij een calamiteit in de Vlakentunnel toch in ieder geval 1 tunnelbuis openhouden voor het verkeer mag niet van de tunnelwet. Dat laat minister Barry Matlener weten in een brief aan de Tweede Kamer. De SGP had Kamervragen gesteld vanwege de vele afsluitingen dit jaar van de Vlakentunnel, die vele files en omleidingen veroorzaakten. En de Vlakentunnel gaat trouwens vanavond en morgenavond weer een nacht dicht vanaf 9 uur vanwege werkzaamheden. En de Zeelandbrug is vanavond vanaf 10 uur ook de hele nacht dicht. En dat is ook vanwege werkzaamheden. Ja, padelbanen en geluidsoverlast. De twee liggen op veel plekken in Zeeland in elkaars verlengde. Ook in Middelburg liggen tennisvereniging MLTC en omwonenden al jaren met elkaar in de clinch vanwege het lawaai van padelspelers. Maar nu lijkt er een oplossing in de vorm van een geluidswand van ruim 7 meter hoog. Het zijn wel hele hoge platen zo, hè? Ja, dat klopt. 7,20 meter hoog, hè? Dus dat is best een kolos. Heel eerlijk, zonder schermen was het natuurlijk veel fraaier geweest. We hebben hier een heel mooi groen sportpark. Maar padel stoot nou eenmaal iets meer geluid uit. En dat betekent dat je voor je omwonenden toch daar voorzieningen voor moet treffen. En die waren hard nodig. Omwonenden van tennisvereniging MLTC klagen al jaren over de geluidsoverlast. 2 jaar geleden ging het er nog zo aan toe. Kunt u nog wel rustig op uw balkonnetje zitten sinds de padelbanen? Nee, als het mooi weer is en je zet je deur open, dan begint het al natuurlijk. En als je echt op je balkon gaat zitten, dat is echt niet te doen. Je vlucht gewoon naar binnen. En dat zijn de mensen nog niet vergeten. Ik ben hier vorig jaar ook een paar keer naar binnen gehaald vanwege het leven. En dan staat die gordeur open. Dan deed ik de deur dicht en dan hoorde je het geluid. Hoorde je zelfs nog in de kamer tot in het toilet. Er moest en zou een einde komen aan het geschreeuw, gevloek en natuurlijk het getik-tok. De oplossing? Deze windschermen van tennisvereniging DOS in Vlissingen ombouwen tot geluidswanden voor MLTC in Middelburg. De vraag is nu of deze eeuwige discussie tot een einde is gekomen. Wat mij betreft wel. Wat mij betreft wel. Hè. Het is, zoals ik zei, het is voor ons duidelijk, wij voldoen aan de norm. Aan de geluidsnormen door het plaatsen van deze schermen. En daarmee is wat ons betreft de discussie afgerond. En voor sommige bewoners is dat ook het geval. Maar meerdere omwonenden vinden juist dat het geluid nu meer galmt.
en anderen vinden hem lelijk en klagen over het uitzicht. Een enkele vergelijkt de wand zelfs met de Berlijnse muur. Feit is wel dat het geluid bij vrijwel de meeste adressen in decibellen afneemt, waardoor de tennisvereniging voldoet aan de geluidsnorm. Dat klopt. En daar zullen ze aan moeten voldoen. En als ze daar niet aan voldoen, dan kom ik daar zeker nog op terug, ook via de gemeente. Want dan had het niet goed. En ik heb zelfs gedreigd dat ik zei, nou goed, als het zo doorgaat, dan ga ik de maatschappij bellen voor huurverlaging. Ja, want plezier en een stukje ontspannenheid, het genieten van de tuin, et cetera, ja, dat was natuurlijk totaal weg. Opnieuw een warme dag, 24, 25 graden in Zeeland. En dus zitten we met z'n allen gezellig aan het strand. En het blijft mooi weer, al zijn de warmtepieken er even af en komen er wat wolkenvelden voorbij drijven. Maar het blijft wel droog. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.